Lieke als traditie komt een soort volk uit de Waarden op de laatste dag van het jaar bij de Zuidersmaas op het Hiem bij elkaar om te karbitsjitten. Een groot kanon bij een LPG-installatie en soerstof komt ook del. Dus dan kennen het wel, ja, valt wel op mij. Nou, wie staan ervoor zijn ze al? Je valt wel op mij. De waren tegen valt wel op mij. Maar ja, higio. Toen zei ik die kapjes altijd van, ga net goed. Nee, ga net goed. Maar ja. Hoeveel ruiten minder sneuvelen? Nou ja, beneden 4 oude liedjes en boven een grutten. In de triemen binnen ze haar van geen kweer bewust. Zo verwacht je dan ik net dat haar stunts met vuurwerk verdere consequenties haar zullen. De ruiten worden jood opmetten en in kwarten vervangen voor deze keer maar dubbelglas. Hun zijn dus voort van, nou, wie staan ervoor? Dus die gaan met een pet bij de West. En die jongens, de rest, wat er dan is, betalen die jongens. Wie gewoon net een verzekering bellen van, hey, gaan we het filmpje zien, wil je mee betalen? Wie staan er zelf voor? Kijk naar Wasco, ze zetten het daar nog naar. Ja, dat weet ik, ja. Ik zei, het kan net. Het kan zo net. Maar daar komt een beste druk al achterbij. Dat kun je op filmpje net zien, maar je zelf van hem. Maar het is ongelooflijk wat druk er achterbij komt. Squadden zit in de muur, hè? Ja, squadden zit in de muur, dat je nog krijgt. Zet er verder squadden erin. Hoe gericht het huilenhoer strellen. Ik wat fotoliestjes ben in huis ben van de muur overvallen en een lamp en een klakken steken. Dus van binnen weer ik nog wat skeer, maar ach, wie laat je er om de wel mindere ding. Ze had ervan leerd, maar ophouden, geen tinken aan. Dat valt neer. Het is eigenlijk dom best om dat ding zo tegen huis te zetten. 46 jaar, dan kan er eigenlijk niks gebeuren. Er zit een poeder voor op de druk en voortkomen. Dat denk ik nooit ook al best. Het is op zich wel een veilige manier, maar ja. Zat tegen het huis, dat is net verstandig. Maar er binnen nog altijd gruttere onverstonden. Liek als deze student op zijn kamer.